Vandaag blikken we terug op een weekendlang Antwerp Pride. Er was zoveel te doen en ja, keuzes maken is niet een van mijn sterkste kanten. Dus besloot ik om er zoveel mogelijk te doen. Tell me all the reasons why you care. You're on my mind and you're not even there. Eerste stop, Roof of Love. We staan hier op het theaterplein waar straks het helemaal vol loopt voor Roof of Love. Alternatieven kunnen naar Spek gaan. De Pretty Boys kunnen naar, ik kijk naar jou, naar hem gaan. En dan heb je voor de iets hardere scène in de Boots, de Recon. En morgen hebben we dan echt drie topconcepten. Extravaganza, Rapido in het welbekende Red and Blue. En dan Hard Nights voor degenen die meer van andere dingen houden in Petrol Club. Genoeg uitgaanstips, door naar het volgende feest. En zo waren je ineens in Spanje. Viva la fiesta, een Spaans feestje tijdens Antwerp Pride. Ik ga op zoek naar Spaanse hunks. Ik ben op zoek naar Spanjaarden, hebt u ons al gezien? Spanjaarden, ja? Je ziet toch viva la fiesta? Viva la fiesta, ja, inderdaad. Ja. Maar ik ben helaas geen Spanjaard. Nee, jongen. Je hebt dat niet gezien. Ja, diverse, jawel. Ja. Waar zijn ze dan? Want ik vind ze niet. Oh nee, daar staat er een met een blauw shirt hier. Ik heb gehoord dat u een Spanjaard bent. Ja, jawel. Dan is dit toch wel uw feestje? Absoluut, ja. Als ik goed om me heen kijk, ben je de enige Spanjaard vandaag, of niet? Er is hier en daar nog hier, denk ik, een paar. Nog veel te doen, gauw door naar het volgende feestje. En we zijn op het volgende feestje, de Him Pride Edition, in het wit. Ja, heel gezellig allemaal, maar we moeten door. En zo sta je ineens op de Pride Parade. Pride Parade brengt ons op de volgende toplocatie in het Wave Street Festival. Do you recall, not long ago, we would walk on the sidewalk. Innocent, remember, all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. Heb jij je ware liefde al gevonden? Nog niet. Denk je dat je hem gaat vinden? Hopelijk wel. Wel op zoek? We zullen wel zien. Weer zo'n waanzinnig feest, maar we moeten door. Teresa! Dit is de allereerste keer dat ik de liefde tegenkwam. Jij kuste mij en ik was verloren. Nu staat mijn hart in vuur en vlam. Gaan we omkleden en door naar het volgende feestje. Zo, hè? Fris shirtje aan, helemaal klaar voor de main party. Extravaganza. Wat maakt Extravaganza nou zo speciaal? Eigenlijk de muziek, het volk, de kledij, de atmosfeer. Iedereen is gewoon op zijn gemak. Gewoon de feeling. Ja, leuke mensen. Dat is gewoon
Dat blijft maar doorgaan. We zijn de vierde keer voor mij en het is nu de meest vredevolle keer van alle keren. Het is veel beter dan in de andere clubkampen. Hier moet je zijn, hier is het doel. Waarom heb je gekozen om de Extravaganza te gaan vandaag? Nou, we wilden naar een bijzonder feest. We wilden iets meemaken wat we nooit eerder hebben gedaan. En ja, Club Danvers is denk ik wel de ultieme locatie om Extravaganza mee te maken. Echt, ik ben kapot. Even een powernap. Ja, het was maar een kort nachtje, maar een echte diehard gaat door tot het bittere einde. En daarom ben ik nu op de grote markt voor de closing party van de Antwerp Pride. Ik heb er niks aan doen, je bent een zonder bom. Ik ben niet de baan, ik ben niet de baan. En alles gewoon in het weer. Skelter, hoe heb je de Antwerp Pride te ervaren dit jaar? Het is de tweede keer dat ik hier nu was. De eerste keer als Miskee Vlaanderen uiteraard. Dat was enorm leuk. Ik heb heel veel lachende gezichten gezien. Ik heb eigenlijk een hele week al dat ik actief aan het rondgaan naar evenementen. En maar keileuk. Het leukste vond ik de wagen zelf, de Pride. Dat mensen toejuichen, die sfeer, al die mensen die voor hunzelf opkomen. Ik heb daar persoonlijk echt iets enorm geraakt. Dus ja, super. Echt een unieke ervaring. Bart, hoe kijk je terug op deze editie? Heel moe, maar de stress is nu weg. Ik heb even stress gehad, omdat het zo waanzinnig groot geworden is. Maar zo mooi, zoveel, duizenden mensen, allemaal heel gelukkig. Fantastisch, en vandaag was echt wel het boeket van het vuurwerk. Darling, darling, I'll turn the lights back on now. Watching, as the credits all roll down. Antwerp Pride 2015, het zit erop. Ik heb geprobeerd alles eruit te halen wat erin zat. Ik heb er enorm van genoten. Ik hoop dat jullie het ook leuk vonden. Ik zie jullie een volgende keer weer. Ciao!